Voici Alex, les petites madeleines bien chaudes. Impeccable, hein. Il faisait froid hein, ce matin. C'est le début de l'hiver. Les gens recherchent du réconfort, hein. C'est le moment. Hein. Ils ont envie de bon chocolat chaud Calbo. Et moi j'avais envie de voir un petit peu tu vois, la vision de différents chefs. On va aller chez différents chefs et on a rendez-vous avec Peter Ernoux. Je ne sais pas si tu connais. Vaguement. C'est un champion du monde du latte art et il va nous montrer sa façon du perfect hot chocolate. On a préparé quelques belles petites milliardises hein, qui vont bien être combinées avec ces différents chocolats chauds qu'il va nous présenter. Hop, impeccable. On prend aussi les madeleines ici. Impeccable. On y va? On est parti, Allez, je te suis. En route pour Anvers. Dag Peter. Dag chef. Alles goed? Alles prima, jawel. Ik stel je voor mijn collega Patrick. Dag Peter. Dag Patrick. Aangenaam. Wij zijn dus op zoek naar de Perfect Hot Chocolate. Ja. Ik heb Alexandre daar juist gesprekken gehad en die vertelde mij dat jij ook wereldkampioen was. Ja, klopt. Ik ben wereldkampioen latte art. Ik heb nog een hele reeks andere titels. En dat houdt in dat ik met koffie en melk werk. En natuurlijk verwachten de gasten toch ook wel een breder aanbod. En met de melk heb ik gekozen ook om te werken samen met Callebaut, de legendarische chocolates. Ik heb de mystery box. Ja. Dus zoals we zien we hier de iconische Callebaut chocolades. We hebben de donkere, de melk, de witte, karamel, honing en cappuccino. En de klassieke manier is gewoon opgestomde melk en dan de mensen serveren. Zij mogen hun sachetje er zelf in kloppen en doorroeren. Maar er zijn ook een hele reeks andere bereidingen die je hierbij kan maken. En graag zou ik er een aantal van aan jullie laten zien hoe ik daarmee om kan. Dus laten we starten met de klassieke. Ja. Hè? Nee? Wat Let's denkt go. Alexandre? Let's go. Ja, Daar oké. beginnen we mee. Perfect. We gaan starten met de klassieke bereiding. De klassieke bereiding is melk opstomen, juiste temperatuur klaarmaken, keuze maken en de rest is up to you. Oké. En dan proeven natuurlijk, mag ook altijd. Hè? Dank u. Dat is het tofste. Koude melk. Koude melk omdat ik net iets meer tijd heb om die op te stomen, dan gaat die ook net iets lekkerder zijn. En dat draagt bij, dat komt door die chocolade zelfs nog bovenop. Dat maakt het verschil tussen warme chocolade en een heerlijke Belgian Finest topchocolade. Oké. Dus ik doseer ongeveer half. De andere is gaat schuim zijn, want die schuim geeft extra dimensie op. Het geluid dat je nu hoorde was het inblazen van de lucht. En door de lucht goed te mengen, krijg je een heel mooie structuur. Hoe beter dat dit gebeurt, hoe lekkerder dat zal zijn. Ondertussen check ik alleen temperatuur. Ik heb onderaan gevoeld. Mijn temperatuur is een belangrijk element. Properheid ook natuurlijk, dus even afpoetsen voordat ik verder ga. Zo, je ziet dat die cremig is, dat die lobbig is. En die schuim die gaan we proberen ineens mee te schenken, dus ik wals hem. Dan ga ik vlotjes doorschenken, dan krijg ik al die schuim mee. Het is nog plaats voor chocolade? Wel, nu is er heel weinig plaats, dus als je hem er direct zou inkappen, dan gaat hij erover lopen. Maar als je die textuur wil hebben van die schuim ook, laat die heel eventjes rusten. Maak ondertussen je keuze. Donker, Patrick. Gaan we voor de donkere? Ze smaken allemaal, maar voilà, dan beginnen we misschien met de pure. Vindt u het lekker, dan gaan we ze allemaal doen. Hè. Mag je hem er nu bij? Nu mag je er helemaal bij. Dat is wel heerlijk, hè? Hoe dat je dat ook door dat doorzichtige glas kan zien, hoe dat al die mooie vermenging gebeurt. Kan ik proeven, Patrick? Ja, ik wou het u voorstellen. Mooie schuim, mooie textuur. En echt chocoladesmaak. Temperatuur is iets dat je zelf kan beslissen natuurlijk. Je hebt nu mensen die zeggen ik moet hem echt heet hebben. Dan stoom je 2, 3, 4 seconden langer en dan heb je hem echt wel heet.
Nu, wij zeggen 70, 72 graden, Oké. omdat je daar nog de maximum smaak gaat toevoegen. Eens dat je daar boven gaat, ga je de smaak lichtjes gaan afbreken. Het gaat bitterder worden, het gaat minder smeug worden. En De voilà. schuim blijft. Hè? Ja. Super Peter, heel mooie ervaring al. Alleszins, ik moet op hem vertrouwen ook, want hij heeft geproefd. Als volgende bereiding. Voor de mensen die geen melk lusten of willen drinken, of een klein shot willen hebben met toch veel chocoladesmaak en koffiesmaak, is het een heel gemakkelijke. Super gemakkelijk. Je presenteert een van de vele smaken. Daarbij serveer je een dubbele espresso. Echt een opkikkertje. Dat zal goed voor mij zijn, want ik heb het echt nodig. Dus dat is gewoon die dubbele espresso? Ja, de dubbele espresso gebruiken. Dat mag een beetje natuurlijk tegengewicht geven, want we gaan een volledig sachet bij. Dus je mag zeker en vast voldoende koffie hebben om die balans te hebben. Dat is super gemakkelijk. Een lekkere koffie maken en dan je keuze van smaak. Zo is iedereen tevreden. Hier zijn ook wel een aantal dingen belangrijk. Eén, we werken altijd heel proper, zoals in de keuken, proper potten en pannen. En nog veel belangrijker, vers gemalen koffie. Altijd vers gemalen Ja. koffie. À la minute, à la seconde. Ja. Koffie wordt ook mooi aangezet. En dat is om veel meer smaak eruit te halen. Als je dat goed doet, dan haal je echt alle smaak uit de koffie uit. Ja. Als die erin gaat, zetten we die ook direct aan. En dan de koffie opvangen. Dat direct aanzetten is om ook weer de smaak van de koffie niet te gaan, bij manier van spreken, aanbranden. Als je die erin steekt en je zal die aanzetten, dan gaat die aanbranden. En zo'n mooie koffie, die krijg je als je dat allemaal respecteert. Goeie koffie, vers gemalen koffie en direct gezet. Ja, een dubbele espresso en dan je keuze. Ik heb mijn keuze al gemaakt. Dat was- Honing. Ik ga voor de honing gaan. Ja. Je ziet ook als die koffie goed is, dat die crème ook helemaal blijft. Dat is niet dat die verdwijnt. Perfect, ja. Als de koffie natuurlijk minder is, dan gaat die crème weggaan, maar dat ligt dan aan de kwaliteit van de koffie. Patrick, En koffie en chocolade, vas-y. dat past prima bij, hè? Energy booster. Absoluut. Juist. Ja. Dat was nu een koffie boost. Koffie chocolade. Wat ook heel lekker is, gewoon melk en chocolade. En een boost met pili pili. Ja. Heel weinig van gebruiken, dan gaat er goed doorkomen. Super, ik kan niet wachten. Om de pili pili snel en gemakkelijk te bereiden zijn er twee manieren. Je maakt de melk klaar, schenk die uit. Of je maakt de melk klaar met de pili in de melk. Nu, afhankelijk hoe straf dat die is, moet je doseren. En je ziet, zeer weinig en dat gaat al aardig een boost geven. Dus ik doseer altijd eerst, dan heb ik controle over de dosage. Wel, tegen die pili pili mocht je wel iets zoet hebben. Ja, oké. Ja. Nu is die ook mooi mee opgestoomd. In die schuim ga je ook die pili pili terugvinden. Die kleine puntjes. Ja. Dus de beleving visueel is er, maar ook in smaak ga je die helemaal terug gaan vinden. Ja. Dus die gaan een beetje door, maar de smaak zit mee in die schuim. Je ziet dat ook lichtjes gekleurd. Wel, dus weinig pili pili, veel smaak. Alexandre, Oké. Ehm, ik blijf het toch indrukwekkend vinden dat dat schuim. Ja. Hè? Je mag blijven roeren. Het Ja. gaat niet hoor. Je hebt wel de neiging en de indruk dat het gaat overlopen, maar het blijft mooi. Wel, als het mooi opgeschuimd is, dan zijn die belletjes microbelletjes. En Ja. die hechten enorm aan elkaar. Ja. Daardoor komt dat. Dus het mooi opschuimen is echt wel een groot onderdeel van de belevenis. Pili pili, Alexandre. Ja, dus ook een boost, maar dan zonder de koffie. en de smaak van de pili komt Die direct, komt erdoor, ja. ja. Afhankelijk hoe je doseert natuurlijk.
Oh, Ja? dat is straf. Ja. Dan ga ik ook eens Dus je moet echt wel opletten. Heel weinig nodig. Ja. Probeer het Wat dat mee. heerlijk is Ja. de smeuigheid van het schuim, dat blijft in je mond draaien en dan die Ja. pili-pili die langzaamaan komt. Ja. Hier werk je met contrasten natuurlijk. Hè. Het gaat in lagen bijna, het komt één na één. En het heeft een totaal andere belevenis dan de drank. Het is ook wel interessant aangezien het koude weer. Het warmt toch de body een beetje op. Dus het is niet enkel een boost. Deze warmt het misschien al op, maar de volgende, dat is het summum van alles bijeen. Oké. Koffie, melk, alcohol en natuurlijk chocolade en een beetje pili-pili. Maar anders gebruikt. Wauw, alles samen. Gaan we voor? Daar Oké. gaan we zeker voor. De topper der toppers. Alles bij elkaar. De pili-pili gaan we deze keer niet opstomen in de melk. Die ga ik mee klaarmaken in de koffie. Maar de koffie gaat pas op het laatste volgen. Eerst gaan we de doseringen allemaal klaarmaken. Dus voor de drank zelf mag je kiezen natuurlijk hoe straf je erin wil gaan. Dat is een whisky. Dat is een whisky, maar van 60%. Dat flambeert eens zo mooi. En die mag ook al in het glas. Die was wiet opwarmen en dan even flamberen terwijl ik die blus. Om te blussen heb ik natuurlijk melk nodig. Terwijl ik daarna dan de koffie aan het maken ben, kan je gerust al je chocolade kiezen die er al bij in doen. Dan ga ik de koffie erbij doen en dan mag je alles gaan mengen. Dan ga je zien hoe mooi dat die drank is. Om te starten ga ik nu eerst de melk opstomen. Dus de melk is klaar. Dan ga ik de whisky verwarmen, de whisky aansteken en direct blussen met de melk ook. Dus voorzichtig. Zo, melk is klaar, whisky Melk is ook, klaar, whisky is chocolade klaar, ook. chocolade ligt te wachten. Even. Wow. Ja, nu, die mag ik niet te lang laten branden, want dan schiet er niks meer over. Dus ik ga die direct blussen. Met de melk. Kijk, verbrand. Ja, het blijft zo nog wat Ja, doorgaan. ja. Dat is die alcohol die mee langs de Ongelooflijk. zijkant naar boven komt. Hè. Dus nu is die geblust. Ondertussen kan ik rustig de koffie gaan maken. Maar nu voor de pili-pili smaak erin te hebben, gaan we deze keer de pili-pili hierin doseren. Zojuist hebben we die heel licht gedoseerd gehad. Nu gaan we bijna nog lichter gaan. Mocht je geen pili-pili trouwens hebben, cayennepoeder, cayennepeper, kan je er ook voor gebruiken. Roeren we die op of wachten we op de koffie? Je mag kiezen zelf. Ik zou wachten op de koffie. Oké. Goed. Daar is de drank, daar zit de koffie. Hier zit nu de pili-pili mee in, waardoor dat die smaak er gaat doorkomen in de drank. Wauw. Met verschillende lagen. Top. Dus voorzichtig roeren Voorzichtig. en genieten. Ja. Smakelijk. Oh. Dat wordt een echte verwenning ook. Hè. Dat is niet meer zomaar ik ga een drankje drinken, ik ga echt genieten. Is dat. Dat is een topper, der toppers, toppers, Van topper. toppers. Amai, echt Kan ik een proeven? heel toffe beleving. Ja, heel veel smaak. Hè. En dankzij die pili-pili en die whisky geeft het nog meer warmte in de body. Hè? Ja. Ja, is een absolute topper, zeker in de winter dan natuurlijk. Maar voor zij die het lusten, dat kan heel het jaar door. Hè. Proeft alles, hè? Chocolade, whisky, Ja. melk, Je koffie. moet het uitbalanceren. Ja. Je moet het uitbalanceren. Wel Peter, jij hebt ons nu echt verrast met je creaties van vandaag. Dus van een gewone helemaal opgebouwd, maar we hebben ook Ja. een verrassing voor Ja. u mee. Dus wij hebben een aantal mignardiezen gemaakt die perfect erbij passen. En Mooi. ik stel voor, Komt heel nog mooi Alexandre, Ja, proef, Peter. Goed, ja. Ik hou wel best van smaken met deze drank, als ik mag.
Ja. Die zaadjes die spreken mij wel eens aan. Venkel, ja inderdaad, financieel met venkel en geconfijt sinaasappel en een beetje Ja, ik zie het. chocolade. Komt er mooi door. Ja, ik ga het samen proeven. Ja. Dankjewel. Hè. Samen? Wauw. Mondvol smaak hebben. Oké. Echt inderdaad. Een topper. Peter, ik zou met een high five willen eindigen, jongen. Het was Dankjewel heel leuk. voor die een dag, jongen. Een heel Het was veel gewoon- plezier. Bedankt voor de dag, Super. het was heel interessant. Dank jullie voor de creaties. Hè. En mooie dingen samen. Toppers bij. Super, Dank bedankt. u.